we gaan over iets praktisch, de politiek. In Kasper speelt de politiek helemaal tegen bij hoes. Denk wel die, dat is een t-shirt dat ik zei. In het dorpen, de dorpshoeven, en soms gewoon onder de keukentafel. Maar ik, 13 jaar de grote thema's op agenda. Woningbouw, energietransitie, leverens en voorzienings die het onder druk staan. Bezuinigingen staan er te komen. Daar gaan we het net al in gehoord. Maar we praten elke keer even met een politicus over de alronde periode, over de persoonlijke drijfveren. Wordt het dat in goed Fries? Weet ik eigenlijk net, drijfveren? Weet ik net precies. Ja? Nee? Nou, dat zie ik je nog eens even op. En dat door Joert mij de fractievoorzitter van het CDA, van Kasperen, Thea Kupers. Welkom. Dank u wel. Ja, de startvraag is, wat had jou gebracht ooit om in de politiek te gaan? Nou, ik zie het al in het bestuur van Plaatselijk Belang van Twislerheide. En ik vind het altijd mooi om me in te zetten voor de wetenschap. Toen in het dorp en toen op een gegeven moment wie ik met de midsimmermoorting bij het in gemeentehuis in Boetenpost. En toen was me de vraag gesteld van, goh, is dat net wat voor jou om in de rie te gaan? En zij is het eigenlijk ontstaan. En ben ik in gesprek gekomen met de wethouder, met de fractie. En na een keer meedraaien. Ik zie van, het lijkt me wat. Me inzetten voor de hele gemeente. Ja, en gelijk in diepe. Ja, eigenlijk haast wel. Eerst na haast 2 jaar als stiepenfractielid. En daarna na de verkiezingen in de rie. Ja. Is dit je eerste periode? Of? Ja. Ja. En je bent gelijk fractievoorzitter geworden toen? Ja. Of in het gelijk al? Of, Ja, gelijk. Ja. Na de verkiezingen. Dus dan flitsende carrière. Zeker, dat ging heel snel. Ik heb heel wat geleerd al jaren. Ja? Ja, zeker. Maar als je daarin komt, je komt bij het dwarsbelang, dan ben je wel bestuur een beetje gewend. Ja. Je bent ook wel gewend om wat met de gemeente om te gaan. Mhm. Maar wat is er dan oors dat je dan plotseling, je bent een coalitiepartij, je doet mij onder het bestuur van de gemeente. Wat is dan een grootste verschil? Waar merk je van bliksem? Dit is toch wel even een niveautje oors. Ja, dat is zeker wel een niveautje hoor. Je hebt vol meer te maken ik met beleid, regels en ik op alle gebieden. Net alleen in het dorp, maar ik alle dorpen en ik in combinatie, wat je het krijgt hier over de financiën. Je moet ik ook rekening mee houden. De regels, wetten, landelijk, provinciaal en dat is wel heel wat oors dan alleen nog het plaatselijk belang. Ja, en maakt het er wat uit, want Sint-Wurg is het een dualistisch systeem, zei men. Hè, dat de RIA op afstand zit van een college. Merk je dat ik? Ja, je weet het net over. Je had de periode ervoor net meemaken natuurlijk. Nou, zo viel ik het net. Dat er een afstand is tussen RIA en college. Nee, ik bedoel net afstand. Ja, maar gewoon de verantwoordelijkheid. Vroeger werd het zo dat de wethouders, ik wil mij praten in de fracties van de partijen. En als dat goed is, dan gebeurt dat eigenlijk net meer. Ik weet net, gebeurt dat nou wel of net? Nee, we hebben wel, de wethouder komt wel even een jaar uur bij ons te praten van hoe gaat het en dat soort dingen. Maar verder is net. Verder zijn wij wel ontzet om de beslissingen te nemen. Ja, dat bedoel ik aan met dualisme. Ja. Want dat afstand tussen de RIA en tussen... Ja. Als je nou waarom zo hoort op de aanronde periode, want deze periode rint op zijn eind. Na de vakantie zitten we steeds, dan begint elke keer alweer de listen samen te stellen. Waar zou je nou mij trots op waarom? Is trots misschien een goed woord, maar mij tevreden niet op waarom? Op wat is er bij helle? Want je zit in college, dus je zit aan de knoppen. Ja, nou, ik vind dat bij de woningbouw, daar kan nog heel wat gebeuren. Maar wat er nou al uitzetten is en in de startblokken staat, daar ben ik best wel trots op dat realiseerd is. En ja, het is nou net al je voor de grond, maar er ben wel hele goede omzetten maken. En wat staat er nou nog op het programma? Ja, dit hier misschien net zo vol meer, maar wat zijn nou de uitdagingen voor de komende jaren in Kasper? Nou, los van dat er blijkbaar een ravijn hier onder zit te komen, had elke niet toe. Ben je daar bang voor? Want ik geloof dat je zo'n 4,0 miljoen bezuinigingen maakt ergens. Ja, zeker ben we er bang voor. En moeten we daar zeker ik aan straks maar de kadernota, zien we daar ik wel weer keuzes in maken, maar de begrutting. Ja. Van wat doen we vol en wat doen we net. Dat is best wel een hele uitdaging. Ja, uitdaging, maar dat is
eufemisme, hè, is dat. Ja, Ja. zeker. Maar hij er nee toch? Want het is heel ergens niet maar denk ik. Er moet ergens wat voort of iets minder. Of, Ja, nee, we hadden de hele kadernota geven direct bezien en daar zie ik bepaalde keuzes maakt, je maat al of bepaalde dingen al uitzetten maten. Ja. Ja. Hoe zie je hem vanuit de lokale politiek naar de landelijke politiek? Op zich doet de Bontebal het volgens mij net zo gek op dit moment. Nee, Het nee, wel eens even oorzwist. nee. Ben ik heel blij met Bontebal. Ja. Ja. En hoe zie je Het hem is dan wel nou het als lokale fractie van weer een ontvlechte gemeente? Ja. Dus, Ja, klopt. Nou ja, de inzet die Bontebal nog heeft, dat is weer dus gedachten. Wat wij eigenlijk achter staan. En dus we ben heel blij mee dat het weer waarom is naar en heeft dat ik effect, denk je, voor de politiek in Achtkarspel? Want er bent toch wel op de rechterkant al wel wat partijen die behoorlijk wat stem kregen in de laatste verkiezings. landelijk wel. En vorige keer met de verkiezingen hebben wij toch heel goed dingen. En toen speelde het ik al dat het landelijk met het CDA toch iets hoors ging. Dus ja, we hadden hoop dat het nou hou je dan net een beetje jouw effect? zo kennen, maar wij gaan iets van uw eigen kracht. Ja. Want hoeveel zitten hij nou? Zes. Zes. Ja. Je bent de grootste partij. Ja, klopt. Dat wordt me graag blauw natuurlijk. Jazeker. Ja. Die Ja. verwachtingen dat ik wel. Daar gaan we voor. Ik zou dat heel veel partijen bezig zijn om mensen op een lijst te krijgen. Stel je, hoe gaat het zo? Hoe maak ik me dat voorstellen? Want ik zou wel eens oproepen van partijen dat mensen melden kennen. Hoe werkt dat bij je? Dat hebben wij ook, maar we hebben ook wel heel veel mensen die we benadrukken en waar we contacten maar hebben die we kennen. Mensen die ik weten van, die staan ik voor de gedachten van het CDA. En hoe je mensen, want dat is dus eigenlijk inrollen via de Warsbelangen, via de midzomermeeting. Nou, dat is volgens mij nog maar je gemeente. Nou, dat is Achtkarspel misschien alleen nog, hè? Maar in plak van de najaarsrecepties wie dat klopt. kwam. Wat kun je dan mensen vertellen die eventueel te denken van, oh, die illustrie of wat maakt het nou zo leuk om te doen? Of Nou, wat ik zelf heel mooi vind is dat wij als fractie naar de dorpen gaan, naar de fractievergaderingen. En dat we dan ik de plaatselijke belangen, maar ik de verenigingen uitnodigen om ik te vertellen wat speelt er al hier in hun meerskip. En we kennen hun tips aan, maar we kunnen, ik denk, meenemen naar de politiek. Proberen om daar voor hun wat te betekenen. En dat vind ik wel heel mooi, dat je dicht bij de mensen staat. ja, want die politiek, die kloof tussen de bevolking en de politiek, dat ervaart zelf net zo. Nou, een kloof. Het is natuurlijk, wij hebben maar de plaatselijke belangengesprekken. En als je die contacten ik goed hebt, dan weet zie ik maar oren ding ik te vinden. Dus dan is die kloof, gaat ik wat meer voort. Dus natuurlijk, er ben, net iedereen weet wat er al hier speelt binnen de gemeente. Nee. Net alle inwoners. Want het leerswerk is best wel intensief. Ik kist er iets aan, Jan, hoeveel tijd er aan spendeert en dan ik naar vastzetten. Nou, ik ken qua uren ken ik het net echt heel duidelijk aan, Jan. Maar het is het in de weken is het ik meer dan oren. We krijgen naar een wethouder kregen, dus ja, dan ben je wel weer weken dat je eigenlijk haast alle jongen wel op haar binnen. En ik denk dat ik in de commissie zit net van Nijbarg Master. Ja. Ja, dus dat neemt natuurlijk ik zien beslag. Dat soort dingen. Nou ja, die mocht vanmorgen ik alleen maar die heet maar Joukes. Ja. Wat? Nou, Jouke. Oh ja. Maar goed, Deze Jouke van Moor, die zit net bij het CDA, hè? Nee, dat Safia weet nog net maar niet. Precies, nee. Maar daar zit ik in zee. Hè? Nee. Maar maar soest het meest nou zeggen van nou wat maakt het dat zei van nou dat vind ik echt het allerleukste. Of is dat net de zin? Ja, het allerleukste vind ik dat je gewoon heel volle maai krijgt van wat er al je speelt in de gemeente. En dan, dat triggert me wel. En dat je van mensen soms wat betekenis kennen. Ja. Dus dan, Maar op betrekking, ja, dat is dan het betrekkingsniveau. Hè, van, we kennen, dat is in Achtkarspel wat sterker dan in het eerste deel, denk ik. Daar heb ik wel eens van politici. Dat men je wordt snel benaderen door mensen. Hè? Ja. Is dat net lastig of is dat juist alleen maar goed? Ik vind het alleen maar goed. Ja. Ja, en ik vind het mooi dat mensen dat doen.
En we staan er ook altijd open voor. En ik heb soms dan een telefoongesprek, of even naar ze daar, maar of ze uitnodigen mij voor uw fractievergadering. En wat we ik doen, dat is dat als er wat speelt in ik weet, dat we er eens even heen gaan, mijn fractie. Ja. En komen er net alleen als CDA's op je bijeenkomsten? Maar ik mensen die gewoon belangstelling Ja, hebben? ja. Nou, wie van de week heb je er een bijzondere reisverhaal. Hebben we straks een keer met de burgemeester gewoon. Dat gaat over het asielvraagstuk. Ja. Dat is in Kaspelen sinds jaren en dag, zit ik maar even in het Hollands, een heikel onderwerp. Hè? Hoe ga je met dat van de week mee om? Want je in feite besluiten dat er niks besluiten is. Ja, dat er wel besluiten, maar dat er geen to agree, to disagree, zei Joop den Uyl vroeger dan. Maar hoe steen je daarin? Nou ja, En dan worden het wel of net ANV'ers in de gemeente. Klopt. Ja, ik op basis van uw gedachten, de solidariteit, beginnen wij in eerste instantie wel van mening dat we voor de keuze 2 voor 14 ANV'ers op te vangen. Ja. Alleen zo'n ik de financiën en wat het al je kost om ze daar in. Ja, maar is dat wel zo? Want dat argument lees ik. Maar het is toch zo dat er vanuit de regering €30.000 per... Nee? Nee, het COA die kan dit net financieren op dit moment. Oh, Maar dan is het toch landelijk een probleem? Ja, maar ik denk dat we dat eerst dat ik oplost werden maat. Voor het jezelf ik weer dat we daar ook geld voor krijgen als gemeente. Maar het wil wel een spannende jongen, dit. Ja. Want wij lezen, daar gingen we straks met de burgemeester over van ik zie de eerste keer dat er inderdaad echt een keer iets spannends weer in de Rie althans. Want normaal is dit bij hem altijd wel redelijk rustig rond daar. Ja, Ja. klopt. Maar Ja. voel je dit mij of voel je dit al? Want je bent wel eens vaker van die bijeenkomsten best in de Akkas van ben het wel eens wat pittiger gegaan. Ja, nee, het voelt heel erg mooi. Maar Ja. je kan net geen risico's nemen als je bepaalde... Ja, maar had je dat ook het idee dat ik in Kaspelen het wordt opschoot, dat het wat meer geaccepteerd wordt al? En hoe bedoel je dat? Nou, het vestigen van asielzoekers of vluchtelingen, wat ik maar. Want het had in Stroborst had het ik al eens een keer west. Dat doe weer ik heel spannend. Dat het nou wat minder spannend is. Dat men er wat om begint te wennen. Want het idee dat het toch net te voorkomen is. Dat mensen plaatsen voor debatten. Nee, dat denk ik net. Oké. Nee, Maar goed, het komt bij waarom. het komt bij waarom. Ja. Ben er dan meer zaken die de commentaar spelen waarvan je zegt van nou, daar hebben wij wel een standpunt door. Dat gaat de andere kant uit. Of zit je nou, we passen door na de vakantie vooral op de winkel richting verkiezingen. Nou, nee, ik ben wel terug. We moeten, de gemeente is nu ook in opbouw. Er binnen bepaalde zaken ik uitzetten. Daar maak ik maar terug. We moeten nou net stilzitten gaan en wachten tot de verkiezingen. We beginnen wel terug. en heeft een speerpunt? Benningbouw. Kisten wat aan de maan. Ik bedoel, ja. Er wordt druk om werken. Ja, en ik weet dat ik gewoon binnen al zaken ik uitzetten. En daar moet nou mooi trok om worden. Daar moet troppakt worden. We moeten richting een beetje het einde. Dat hebben we net zo van. Hoe zou je persoonlijke taak over het? Je bent, had ik het zo begrepen, nog net klaar in de politiek. Dat zal straks uitwijzen wat de lijst wordt. Maar ik sta me wel bij beschikbaar. Ja. Ja. Dus nog voor jou die hier te zien gewoon. Dat zou mijn ambitie wel wezen. Ja, nou mooi. Nou, we zullen zien hoe het gaat. En ik denk dat we na de vakantie dan begint alles te broeien en te bloeien. En dan begint elke keer in de listen te presenteren. Ja, dan krijgen we vast een verkiezingsrubriek. Ja, vast en zeker. Ja. En dan komt er even op waarom. Voor nu, Tieke, dank voor de komst. Voor deze kennismaking, want we gaan er nooit maar troffen. Nee, hier, klopt. er is al een hulskoft ondergaan, maar nog nooit wie het lukt. Maar het is eindelijk gelukt. Ja, de Goed. aanhouder wint. De aanhouder wint. Tieke, dank. Goed weekend. Graag in.